Jelke achter de bar. Haast wat drokte? Mooi. Begint te komen. Nou, mooi hè. Dus even een rondje doen, jongens. Ja, wat we hier al even moois gaan. Nou, hier kun je dus even een hapje eten en wat drinken. Hier is de Raad van Fortuin. Daar doe ik aan stuk mijn disco hoor. Hier is lekker eten kun je krijgen. En ja, hier is natuurlijk al je mooie picknickhoekjes. De meesten kunnen even lekker daar aan bij het wetten. Er is ook live muziek op de andere kant. Te gek. En natuurlijk alle crèmes. Hoe mooi is dit? Je zit de kust de keur. Voor de vrouw ben hier al je crèmes. Maar ook voor de man is er wat leuks. Voor de ah jongen, lekker? Mooi. Hast je wat leuks gekocht? Nog net? Of best nog maar correct ontstruinen? Als je de koffiedames bent op drok in het spier. Gaan we wat koffie voortbracht? Heel vallen. Ja, nou mooi. Sure. Alle crèmes met koffie bij de deel bracht. Ho, dit gaat mis.